Goedenavond, welkom bij deze eerste uitzending van Hart van Nederland. Met nieuws en reportages uit het hele land. Dit is Hart van Nederland. In deze uitzending, Kluivert moet zich voor rechter verantwoorden voor dodelijke aanrijding. Goedenavond. Is hier Hart van Nederland. Met vandaag. Tandartskosten reizen de pan uit, patiënten wijken uit naar het buitenland. Goedenavond. 10:30, rechtstreeks vanuit onze hoofdstad, Hart van Nederland. De speurtocht naar de vermiste Ronnie de Roo is ten einde. Goedenavond. Vanuit Groningen, Hart van de Regio. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad. Dit is Hart van Nederland. Met vandaag de auto van de vrouw van Philips topman Cor Boonstra is gevonden. Goedenavond. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met vandaag. Meer dan 1 miljoen Nederlanders op stap op Tweede Pinksterdag. Door het slechte weer van de afgelopen dagen waren vooral de overdekte attracties populair. Hart van Nederland met Silly D'Artel. Goedenavond, dames en heren. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met vandaag. Crimineel schiet in Hartje Amsterdam zijn pistool leeg. Dat het er op dat moment hartstikke druk was, kon hem niks schelen. Dit is Hart van Nederland met Marleen Saupala. Dames en heren, goedenavond. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met vandaag. Wie durft er nog naar Frankrijk? Nederlandse reizigers kunnen maar beter thuis blijven, want bijna alle steden worden door rellen geteisterd. Dit is Hart van Nederland met Maureen Dutoit en Marleen Saupala. Goedenavond. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met vandaag, balkon aan Rotterdamse woning stort van 2 hoog naar beneden. Hart van Nederland met Maureen Dutoit en Marleen Saupala. Hele goedenavond, dames en heren. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met vanavond de ouders van 6 kinderen die 32 jaar geleden onverklaarbare botbreuken opliepen in een Rotterdam ziekenhuis, willen alsnog opheldering over de zaak. Dit is Hart van Nederland met Silly D'Artel en Selma van Dijk. Goedenavond. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Dit is Hart van Nederland met Maureen Dutoit en Hilde Kuiper. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met vandaag misdrijf in Rotterdam. Buren vinden in een woning een dode vrouw. Dit is Hart van Nederland met Evelien de Bruin en Milika Petersen. Dames en heren, goedenavond. Grote verslagenheid in Laren na verwoestende brand. Hart van Nederland met Marleen Saupala en Maureen Dutoit. Dames en heren, goedenavond. Facebookmoord was al een maand van tevoren gepland. De rechtszaak tegen de 15-jarige verdachte is vandaag gestart. Goedenavond, dit is Hart van Nederland. Nog geen oplossing voor Sietse van der Vee. Amersfoort wil de veroordeelde pedoseksueel naar een andere locatie verplaatsen, maar hij werkt niet mee. Goedenavond, dit is Hart van Nederland. We'll be right back.
benieuwd. Een dronken automobilist veroorzaakt deze ravage in Enschede. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met Sandra Schuurhof en Mirella van Marcus. Goedenavond. Een tragisch ongeluk op het Utrechtse... Vandaag in Nederland wordt een zoon in Hengelo ervan verdacht zowel zijn vader als zijn moeder te hebben gedood. Maandag 21 oktober, dit is Hart van Nederland. Met Marleen Saupala en Kellyanne van Vissen. Goedenavond. Nu in Hart van Nederland wil de moeder van Orlando Boldewijn antwoorden van de man die haar zoon zou hebben laten verdrinken. Een heel goede avond. Nu in Hart van Nederland. Boom is ho. Een wapenwet moet de vuurwerkbommenterreur indammen. Welkom bij het vernieuwde Hart van Nederland. Maandag 2 december. Een heel goedenavond. Nu in Hart van Nederland. Misschien zit je zelf ook wel te wachten op een sociale huurwoning.